Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over de aangifte van Luigi van Nijten tegen minister Silvania. Dat vond gistermiddag plaats. Financieel forensisch onderzoeker Luigi van Nijten heeft aangifte gedaan bij het Openbaar Ministerie tegen minister van Financiën Silvania en 3 andere betrokkenen. De aangifte bevat verdenkingen van ambtsmisdrijven, corruptie, oplichting, verduistering en witwassen in verband met de uitgifte van online kansspelvergunningen. Dit gebeurde onder de landsverordening op de kansspelen, beter bekend als LOK. Volgens Van Nijten moet het Openbaar Ministerie onderzoek doen en dan vooral naar Mario Galea. Dat is volgens Van Nijten een door Silvania voorgestelde Maltese investeerder. Of het onderzoek er daadwerkelijk komt, dat bepaalt het Openbaar Ministerie. Onderzoek Forensisch Instituut. In verband met de zaak rond Vernon Romley is een Nederlands team van het Nationaal Forensisch Instituut, FNI, op Curaçao om zelfstandig onderzoek te doen. Daarbij gaat het om de tragische moord op een Chinese winkeleigenaar in 2014. Gisteren was het team van de middag tot de avond op de Mila Platéweg bezig met onderzoek. Romley is veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf, maar volgens de bekende advocaat Geert-Jan Knoops kan hij het niet gepleegd hebben. Daarom wordt er nu door het FNI verder onderzoek naar de zaak gedaan. Silvania op bezoek bij de Egg Farm, de minister van Financiën en van Gezondheid en van Sociale Zaken, Arbeid en Welzijn. Minister Silvania is gisteren een kijkje gaan nemen bij de Egg Farm Moderno. Het is een zaak van de buurtbewoners bij Sun Valley tegen de Egg Farm, omdat ze overlast hebben. Volgens de minister moet naar een oplossing worden gezocht. Dat moet voor 6 december zijn gedaan. Egg Farm Moderno heeft meer dan 100.000 kippen en produceert meer dan 75 eieren per dag. Volgens hem moet een oplossing voor het probleem worden gezocht, want het is een belangrijk bedrijf op Curaçao. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft veel geleerd van het Girobank-debakel. Dat zegt de directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos. Hij zei dat tijdens een centrale commissievergadering over een rapport dat is verschenen over de problemen rond de Girobank. Volgens de directeur kunnen er veel lessen worden geleerd. De staten zelf zeggen dat de centrale bank meer had kunnen doen om het debakel te voorkomen. Zoals bekend sloot de Girobank in 2019 haar deuren. Al in 2010 waren er signalen dat het niet goed ging met de bank, zo zegt de staten. En dan het bericht: Curoil sluit deel van de Rooseveltweg af. Dat gebeurde gisteren en onze fotograaf en cameraman Ramses van Kool heeft beelden gemaakt van een situatie op de Rooseveltweg waarbij een groot deel van de dag de weg was afgesloten omdat er een truck van Curoil lekte. En daarbij gaat het natuurlijk om brandstoffen en dat leverde een gevaarlijke situatie op die nodig was om het verkeer even stil te leggen. En aan het eind van de dag was alles weer in orde, aldus Curoil. En dan een verkeerscontrole op de Nelweg. Gisteren heeft de politie een verkeerscontrole gehouden. En nu naar het eind van het jaar heeft de politie aangegeven dat er veel meer controles zullen gaan plaatsvinden op Curaçao. Dus iedereen is gewaarschuwd wat dat betreft. Dit ging over snelheid. Er werd gemeten of mensen zich aan de maximumsnelheid hielden. Maar de komende tijd zullen er dus meer verkeerscontroles worden gehouden, aldus de politie. En dan verkeersdoden op Sint Maarten. Op Sint Maarten heeft zich afgelopen zondag al een verkeersdode gevallen. Een man die reed op zijn scooter, zegt de politie. Andere mensen hebben het over een fatbike, maar in ieder geval over een elektrische voertuig waarbij hij alleen reed en tegen rotsen aankwam. Daarbij is hij overleden. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat wordt nog onderzocht. Het gebeurde op de Rhine Road ter hoogte van Port Kukoy. En er wordt nu onderzocht wat precies de oorzaak is van het feit dat de man met zijn scooter tegen de rotsen reed. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar heeft het Openbaar Ministerie 3 jaar gevangenisstraf geëist tegen ex-minister Otmar Oduber. Hij wordt ervan verdacht van onder meer omkoping, oplichting bij de uitgave van erfpachtgronden en bij de aanstelling van zogenaamde spookambtenaren. Volgens de officier van Justitie heeft Oduber misbruik gemaakt van zijn functie als minister in het eerste kabinet van Evelien Wever-Kroes tussen 2017 en 2019. Naast de celstraf eist het Openbaar Ministerie dat Oduber 6 jaar het passief kiesrecht wordt ontnomen. Tevens zou hij in die periode niet aan de slag mogen gaan als ambtenaar. Zoals bekend wil Oduber aan de komende verkiezingen op 6 december op Aruba deelnemen als lijsttrekker van de partij Partido Patriótico de Aruba. Dan gaan we naar Caribisch Nederland, want er is sprake van een koopkrachtdaling voor Caribisch Nederland. En volgens de ombudsman in Nederland is dat onaanvaardbaar. Zowel op Bonaire als in Den Haag wordt geschrokken gereageerd op het bericht van het Nibud dat het koopkrachtverlies van minima in Caribisch Nederland per 1 januari tot bijna 10% oploopt. Onbehoorlijk, onaanvaardbaar en stuitend, dat zegt onder meer de nationale ombudsman Reinier van Zutphen. De regering duwt burgers van Bonaire, Saba en Stesia diep de armoede in en dat is onbehoorlijk bestuur van Nederland. Hij wil dat er maatregelen worden genomen dat juist niet de minima er in koopkracht op achteruit gaan. En tegelijkertijd heeft de regering of het openbaar lichaam van Bonaire een video op Facebook gezet waarbij ze mensen erop wijzen dat ze verstandig om moeten gaan met hun geld. Kijk naar het volgende voorlichtingsfilmpje over het gebruik van kerstverlichting op Bonaire. Dia nandi fiesta, de dia nandi luz y alegría. Pero, bosa quanto corriente bolus nandi Pasco ta gasta? Botaba ta sa, kutin luz di Pasco kuta gasta $2.30 pa dia? Asi uso di luz nandi Pasco LED of usa un timer. Sende bolus nandi Pasco ora da skur. Ipaga ng ora bota bay drumi of ora bota salikas. Usa menos corriente. Bota sparsen. No laga corriente dal bodur. Esaki ta un mensaje di Directorado di Comunidad y Cuido. Op die manier wil Bonaire laten weten dat de bewoners verstandig om moeten gaan met geld en daar niet te veel aan moeten besteden. We gaan verder met internationaal nieuws, want president Maduro op Venezuela heeft laten weten dat vertegenwoordigers van TikTok zullen worden opgeroepen voor een rechtszitting in Venezuela. Dat heeft hij gisteren gezegd, want volgens hem is dat een gevolg van de protesten die in het land zijn ontstaan na de recente dood van 3 teenagers die deelnamen aan challenges op het platform. Ik begrijp dat de mensen van TikTok zullen worden opgeroepen voor een fysieke hoorzitting in Venezuela, zei Maduro. De president gaf TikTok 72 uur de tijd om criminele uitdagingen die op het platform circuleren uit Venezuela te verwijderen. 3 jongeren zijn dus omgekomen die aan die challenges meededen en volgens Maduro moet TikTok zich daarvoor voor de rechtbank verantwoorden.
En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.